Welkom op Oerol. De taalkaravaan trok van 15 tot en met 24 juni langs op Oerol te Schelling. In Tongen vertelt Niek over de zoektocht naar zichzelf en de verbinding tussen vroeger en het heden. Hij laat je nadenken over wat je meeneemt, maar ook over wat je liever achterlaat in het verleden. De muzikanten van het Noord-Nederlands Orkest leer je op een intieme manier kennen tijdens de voorstelling Solo. Wat zijn hun motivaties geweest en hoe zijn ze gekomen waar ze nu zijn? In het redactielokaal komen nostalgie en creativiteit samen op de toetsen van de typemachines en tegelijkertijd is het een plek waar jong en oud elkaar ontmoeten. Hoe vindt u het hier bij de typemachines? Nou, ik sta met een nostalgische blik te kijken naar die typemachines allemaal. Wat ik wel zo bijzonder vind aan deze dingen is dat je heel bewust bent van de woorden die je opschrijft. Het is heel leuk, sommige mensen gaan meteen op typeren, sommige mensen die geven een klein opdrachtje mee, maar zelf vind ik het leukste om even in gesprek te gaan met mensen. Rusten in de relaxerette, een rondje draaien in een hangmat, luisteren naar sprookjes, absurdistische of filosofische verhalen. Nou, u bent dus net in de relaxerette geweest. Yes. En wat vond u het bijzonderste eraan? Dat je even lekker al die drukte even in je eigen wereldje kunt kwijt. Toevallig, ik hoorde jullie ineens praten. Ik dacht, oh, even luisteren. Hoe vonden jullie het? Superleuk! Ja, vond je het ook spannend? Ja. In O Ratelslang Geil Beest wordt het publiek deel van een shamanistisch schouwspel. Onderzoekend naar de kracht van mystiek, massalituelen en speelsheid wordt er samen een lijf tot leven gewekt. De dansers van Liquid Loft geven in de duinen op een abstracte manier weer hoe hectisch en ongewoon talen over kunnen komen. In eilandproza vertellen de Schellingers hun persoonlijke verhaal over veranderingen, het afscheid van het eiland en in sommige gevallen ook over de terugkeer. In het beste idee voor iedereen neemt House of Nous afscheid van de taal voor iedereen. Het Esperanto. Is Esperanto een stervende taal? Of zullen we binnenkort met z'n allen het nut er toch van inzien? Mimi ni mwigizaji na ningependa kusema kwamba lugha ni muhimu sana kwa kazi ambayo naifanya. Доброго вечора. Я хотів розмовляти сьогодні українською мовою, тому що українська мова це така мова, що така гарна і прекрасна мова, що я хочу говорити українською мовою. Dякую. Selamat semua, aku datang di sini dengan kapal untuk paling semangat sekali. עברית שפה יפה מלאה בסודות. زندگی رنگ است، داستان رنگ است، زبان رنگ است.